Het binnen spannende tijden voor Eddy Hof uit Bomburgum. Tsjechië had een Europees arrestatiebevel tegen hem insteld vanwege een conflict over alimentatie. De Nederlandse politie houdt hem thuis om. Dat Nederland er mij drukt, vind ik ook wel heel apart. Maar het is het Europees arrestatiebevel, dat komt uit Tsjechië bij en Nederland moet het gewoon erkennen. En dan wist het inderdaad mij nog. En dan kun je dus feitelijk drie dingen barren. Of ik in het Tsjechië daar toch maand zitten, of ik moet in Nederland zitten, voor iets wat in Nederland heel anders strafbaar is. Of we kunnen misschien het EEB wat aan te functioneren op een aantal punten, maar dan kom ik daarna nooit Nederland weer uit. Dan is gewoon in Nederlands van de tafel, maar net in Oorland van de EU. Dus dan ben ik gewoon gevangen in Nederland. Het conflict draait om de hichte van de alimentatie. Hof moest meer betalen als hij koer. Dat onvruchtje wie net mogelijk. De Europees toch de stad dichttimmeren. Dat is als burger praktisch niet het kerst en er is gewoon simuleren doen. Ik vind wel dat met name familierecht bijvoorbeeld iets is wat beter geharmoniseerd en beter gelijkgetrokken kan worden. Omdat we zien dat heel veel Europeanen van één land naar een ander land verhuizen met gezin. Vervolgens zijn er scheidingen, vervolgens zijn er kinderen. Kinderen die misschien in een ongewenste situatie terechtkomen. En dan merk je dat het verschil in wetgeving tussen verschillende landen wel tot problemen leidt. De rechtbank van Amsterdam bepaalt op 16 juli als Eddy Hof alles net uitleveren wordt aan Tsjechië.